project Gezonde School Reiland. Verzet tegen bomenkap. Het is vandaag 17 oktober, dit is het Pela Maasjournaal. Op het Reiland College hebben de leerlingen van het tweede leerjaar gisteren en vandaag aandacht besteed aan het thema de gezonde school. Het project is een initiatief van Jos Albers, docent lichamelijke oefening. Jos Albers heeft als coördinator al enige ervaring. Dit is het derde jaar dat we dit organiseren. Alleen dit is het eerste jaar dat we het in deze setting doen. Het zijn 2 volledige dagen gezonde school, die een thema gezonde school hebben. Waarbij ze ongeveer zo'n 8 onderdelen in de circulatievorm aan bod komen. Het project is bedoeld om leerlingen zich bewust te laten worden van de combinatie gezonde voeding en bewegen. Een stukje bewustwording van hun eigen leefstijl. Dus we proberen, want we merkten ook bijvoorbeeld dat ze steeds minder ontbijten of niet ontbijten of slecht ontbijten. De tweede dag van het project startte met een ontbijt wat de leerlingen zelf hebben meegebracht. Op diverse manieren werd het ontbijt klaargemaakt en hadden leerlingen hun eigen mening over het project. Ik vind het een leuk project omdat we veel leren van gezond eten en zo. En hoe je ook gewoon je conditie kan opbouwen. En minder suiker kan eten en nog toch lekkere dingen kunt eten. En we hebben gisteren ook in de gymzaal hebben we ook gegymd. En daar hebben we ook voor onze conditie hebben we ook meer oefeningen geleerd om je conditie op te bouwen. Ja, ik vind het een leuk project omdat allemaal dingen gaat doen en zo leer je ook steeds meer op een leuke manier. Ik vind het ook wel goed voor kinderen om ze te laten zien hoeveel suiker je eet en hoe slecht iets voor je is en hoe goed iets voor je is. Ja, gewoon, soms schrik je ervan hoeveel je binnenkrijgt. Ik vind het heel erg leuk. Kinderen leren steeds meer over gezondheid en dat vind ik wel leuk. En we hebben ook hele leuke dingen gedaan, zoals smoothies maken en het was ook erg leerzaam. Ja, het is wel belangrijk, maar het moet wel lekker zijn, want dat moet je bijvoorbeeld niet drinken, want daar word je niet goed van. Er was veel variatie. Nu heb ik een wrap gemaakt met het schroepje. Gisteren hebben we inkopen gedaan. En daarna hebben wij gewoon wraps zelf gemaakt. En dat was best wel leuk om te doen. En ja, hij smaakt ook lekker dus. Een broodje gezond. Of de leerlingen in deze 2 dagen hun eetgewoonten veranderen, dat is de vraag. Nu kijk je steeds meer tegen eten aan wat ongezond is. En dan koop je het eigenlijk minder, vind ik. Eerst ontbeet ik altijd gewoon een broodje en dan had ik wel genoeg of een bak cornflakes. Maar nu ben ik wel van plan om wat fruit erbij te doen en dat soort dingen. Je kijkt wel wat bewuster naar wat je eet. Ja, op zich wel. Dan kan je ook zien wat gezonder is en zo. Zoals wat? Bijvoorbeeld kaas en zo 's morgens of komen ze dan fruit en zo gaan eten. Ja, ik ga gezonder eten, want ik merk dat in dingen die op het eerste gezicht heel gezond lijken, toch heel ongezond blijkt te zijn. Er werden verschillende onderwerpen behandeld, zoals het niet-rokenbeleid. En ook werd er dieper ingegaan op diverse ingrediënten van een product. Wat ben je op dit moment aan het doen? Suikerklontjes. En dan kijken hoeveel suikerklontjes er in een pak zit. Hoe zijn jullie dat aan het meten? Met de rekenmachine, dan moet je eerst kijken op de verpakking hoeveel aantal suiker en dan moet je dat uitrekenen. Ook fruit en het maken van een smoothie stond op het programma. Hoe belangrijk is gezond eten voor jou? Heel belangrijk. Want anders word je dik en zo. Best wel belangrijk, want als je niet gezond eet, dan dat zal ook niet goed zijn voor je lichaam en zo. Het is niet enkel de voeding waar het om draait volgens Jos Albers, ook bewegen hoort erbij. Een combinatie sport en voeding is natuurlijk altijd belangrijk, zeker wanneer je op een hoger niveau sport. Natuurlijk is het hier heel laagdrempelig op het schoolsporten. Maar we merken wel met een duurloop, iets wat ze in de tweede klas 8 minuten moeten doen, merken we wel dat heel veel kinderen daarbij uitvallen na bijvoorbeeld 400 meter. Enthousiasme is er voldoende voor het komende jaar.
De evaluaties gaan straks de deur uit, dus alle docenten, alle leerlingen worden straks bevraagd wat zij ervan vonden, of het iets toevoegt aan hun zelfbeeld. En we hopen op een positieve beoordeling. En dit is de eerste keer dat we het in deze setting doen, dus we zullen ongetwijfeld op een aanmerkingen komen. Maar ik ben in ieder geval heel enthousiast en als het aan mij ligt gaan we er volgend jaar zeker mee verder. Vanaf maandag 27 oktober worden er extra treinstellen ingezet op de Maaslijn Roermond-Nijmegen. Er komen voor de reizigers ongeveer 600 zitplaatsen bij. Vervoerder Veolia en de provincie erkennen dat het reiscomfort door de volle treinen momenteel te wensen overlaat. Door het inzetten van extra lange treinstellen moet er een einde komen aan de overvolle coupés. Veolia en de provincie willen het op maandag 27 oktober een feestelijk tintje geven. Van 7 uur tot half 9 's ochtends worden kopjes koffie uitgedeeld aan de treinreizigers op de stations van Venray, Kuik, Boxmeer en Mook-Molenhoek. Het is de bedoeling dat er 850 bomen worden gekapt in Venray. De kap is vooral een bezuinigingsmaatregel. De bomen die op de dodenlijst staan bezorgen veel schade aan wegen, fietspaden en trottoirs. Asfaltreparatie is een dure klus. Bewoners die in de buurt van bomen wonen, die omver worden gehaald, hebben van de gemeente een brief gekregen. Zo ook Peter Terhuurne, die tot zijn grote verbazing te horen kreeg dat er bomen aan zijn straat, de Merselooseweg, worden gekapt. Hij is het oneens met deze bomenkap. Het is zo dat de gemeente Venray heeft vorig jaar een plan gelanceerd om 850, soms ook genoemd 950 bomen in Venray te kappen, om te bezuinigen. Eigenlijk dat is de belangrijkste reden, het argument dat het plan gemaakt is. Vorig jaar was er nog een plan waar heel veel protest al tegen was, maar nog niet concreet was om welke bomen het precies gaat. En nu wordt duidelijk dit jaar om welke bomen het precies gaat. En onder andere 11 bomen van de 23 bomen die hier in de straat, op deze straat, in de Merselooseweg staan, die worden gekapt. Die gaan verdwijnen uit het straatbeeld, waardoor de straat, de Merselooseweg, toch een van de mooiere invalswegen of uitvalswegen van Venray ontdaan wordt van zijn laankarakter. Na het ontvangen van de bomenkapbrief is er door Peter Terhuurne contact opgenomen met de wijkraad en is er door hen een brief gestuurd naar de gemeente. Hierop volgden vele reacties. Een van Venray's mooiste wegen wordt verminkt dat iemand dit kan bedenken. We fietsen hier al 40 jaar over deze weg en genieten iedere dag van de prachtige grote bomen. Nooit last gehad van dat de weg omhoog kwam. Onze kinderen zullen verbaasd zijn over een paar jaar waarom dit gebeurd is. Een van de weinige karakteristieke wegen van Venray. Dat soort reacties allemaal. Peter Terhuurne laat het er niet bij zitten en gaat verder met het ondernemen van actie. Nou, wat wij in ieder geval gaan doen is gaan de reacties hier in de wijk verzamelen. We gaan ook een afspraak maken met de afdeling groenvoorziening van de gemeente Venray om samen te kijken wat is het nu echt nodig, kan dat niet op een andere manier. Wij weten dat vele politieke partijen dit plan ook een idioot plan vinden. Dat zijn letterlijke uitspraken van sommige gemeenteraadsleden die ik op papier heb mogen ontvangen. En ik weet dus dat in ieder geval het een onderwerp wordt aangekaart tijdens de komende bespreking van de begroting van het budget voor het komend jaar. De reacties die binnenstromen vanuit de wijk, die zullen we met de gemeenteraad delen. Ik weet dat er ook, ik geloof morgen, in Landweert ook actie gevoerd gaat worden door de SP, die handtekeningen gaat verzamelen. Dus ik heb sterk het gevoel dat op heel veel plaatsen in Venray dat dit protest erg leeft. Voor mij is Venray een groene gemeente. En Venray heeft een paar jaar geleden, dacht ik, de prijs van groenste gemeente gewonnen. En niet zonder reden. En ik vind, daar horen bomen bij. En op bomen die hier al tientallen jaren staan, die niemand ooit enige last of schade bezorgd hebben, daar moet je zuinig op zijn. Dat is niet onomkeerbaar. Ik bedoel, die bomen, als ze weg zijn, zijn ze weg. Er komen geen nieuwe bomen voor terug. De bomenkap in de gemeente Venray staat gepland voor het einde van november. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is een uitzending van Sportlicht. Volgende week is er in verband met de herfstvakantie alleen op donderdag een journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vanavond en vannacht is het droog en wordt het maximaal 10 graden.
Morgen overdag is het droog en wordt het geleidelijk aan zonniger met een maximumtemperatuur van 23 graden. Ook zondag is het geruime tijd zonnig en wordt het opnieuw een mooie nazomerdag met een maximumtemperatuur van 23 graden. In de avond bestaat de kans op wat regen. Een fijn weekend en graag tot de volgende keer.